Hallo. Hoi. Goeiedag, mag ik ook wat vragen? Hè? Ja, dat moet ik. Ik zal even zo doen. Oh, kom maar, ik mag het Oh, gevallen oké, op. zo. Hoi, Lijst spreeuw mee. Marieke Klaasens. Marieke, Ja. zou je plaats willen nemen op de goede stoel en wat willen vertellen over zichzelf? Oh, daar wil ik wel even op zetten. Zullen we daar maar naar binnen lopen? Of gewoon even hier in de Ja. tuin met de weer? Dat is lekker, dat mag. Doe het. Oké. Ja. Ja, loop maar. Marieke, vertel eens wat over zichzelf. Hoe oud is je? Oeh, dat is bij vrouw. Ik ben 41. 41. Ik moet even nadenken. Zie ik een echte heel soms? Ja, ik ben echt tietkop. Tuurlijk. Ja, ja. En wat doe je voor die dagelijkse werk? Ik woon leef hier op de zorgboerderij. De woont je ook op de Ja, zorgboerderij? ja. Ja, met mijn mens Robert en als 3 dokters, Renske, Neert en Tintje. En Oemtoen moet u Women Tour. Ja. Dat is Tour Frans, hè? Ja, klopt. Ja. Ja. En hoe lang duist je dit werk al? We zijn hier in 98 begonnen en toen hebben we 4 vellenboeren op een dag. En inmiddels zijn er iets meer mensen die komen. En hulpboeren, zeggen ze even wat zijn hulpboeren? De hulpboeren zijn de mensen met een verstandelijke beperking die echt komen mee te werken. Die moeten echt op het eind van de dag een voldaan gevoel hebben en die moeten echt het idee hebben dat ze behoorlijk gewerkt hebben. Maar Marieke, dat betekent wel 7 dagen in de week werken. Ja, want we hebben in het weekend nog een dierenopvang. Dan komen er mensen met een beperking, van veel op zondagavond of soms komen alleen op zaterdag. Zien de kinderen of jongvolwassenen die aan communiceren. Dus dat is door de week. En ja, we hebben ook lekker aan het bedrijf natuurlijk, dus dat gaat ook kunnen altijd dan door. Leggen aan het bedrijf, we hebben Heleboel, geiten, ja. Geiten, ezels, ezels, een koe. kippen. Ja, natuurlijk. Eigenlijk van alles wat, hè? Ja, alpaca's. En hoeveel mensen kunnen hier in totaal van die hulpboeren terecht? Ja, ik zei noemde net de hulpboeren, maar we zijn in 2007 gestart ook met belevingsboeren en met senioren. Dus Belevingsboeren. belevingsboeren, ja, dat zijn mensen die komen voor de beleving. Mensen met verstandelijke beperking van het niveau, die of rolstoelgebonden zijn of gewoon hier begeleidingsnabij nodig hebben. En dan hebben we ook nog senioren, en dat zijn mensen met een probleem. Of Maar in totaal, hoeveel kunnen er hier? 3 groepen en de groep die meestal van 12 maanden in de senior, die kunnen ook 16 zijn. 16. En de begeleiding, is die dan einde bij of? Nee, niet in de bier. We hebben voor de meeste mensen, meestal zijn er per groep 2 vaste krachten en ook nog een stagiair en vrijwilliger. Hoe lang duist je dit werk al? Eigenlijk altijd gedaan? Ja, ik ben zelfverpleegkundige en mijn laatste jaar was ik een scriptie geschreven en toen heb ik een scriptie geschreven over boerderijprojecten. En met die scriptie ben ik om toen toegestapt en ik heb gezegd, ik heb niet voor niks een scriptie geschreven, ik wil hier op bedrijf even overnemen en er een zorgboerderij van maken. En dan moesten we niet zo heel even lachen op mijn bedrijf even overnemen, zo makkelijk zal dat niet gaan. Maar als je er een zorgboerderij van wilt maken, dan doen we het samen en zo zien we eigenlijk in 98 In 98? en 96 was klantverkleiding. Hey, en nou met dit weer is dat natuurlijk prachtig om Ja, heerlijk hè. met die hulpboeren goed te kunnen werken. Ja, zeker. Dat is hartstikke schoon. Nou, we hebben ook ruimte binnen, dus als het slecht weer is, kunnen ze van binnen ook van alles doen. We hebben natuurlijk de stal, er wordt hobbyvierstierd, maar ook in de hendenkuur en in het eierlokaal is het heel veel werk. Een eieren pakken voor de jumbo, daar worden we best wel tijd mee kwijt zien. En ook heel veel mensen mij kunnen dan ik zeggen dat de belevingsboeren, die hebben meer begeleiding nodig, maar er zijn belevingsboeren die meer eieren kunnen pakken als hulpboeren. Dus er zijn ook belevingsboeren die er een beetje tegenaan zitten, die eigenlijk ook wel hulpboer zijn, maar die gewoon wat meer begeleiding nodig hebben. Maar wat drijft tegen uiteindelijk om dit zo te doen? Ik bedoel, hij zei dat wist nog, ja, eigenlijk wel. nog een eigen heel klein Marieke was om zoiets Ja, te doen? toen ik een heel klein Marieke was, toen werkte als mam die eierrapen en toen had hij een paar scheupen. En ja, ik vond dat leuk om niet te werken. Als we daar vakantie hadden, dan zei ze mam, en wat gaat het door vandaag? En dan zei ik, achter mijn toon aan lopen. En dan liep ik inderdaad achter mijn toon aan en als hij me maar genoeg complimentjes geeft, dan kreeg ik er heel veel zelfvertrouwen van. En dan, ja. En zo ben je in dat vak Zo ben ik eigenlijk erin gekomen, ja. Want toen op de MAVO zat, was voor mij de keuze of ik gooi de zelfopleiding doen, of ik gooi de MAS doen en om toen zo'n bedrijf overnemen. En toen heb ik er toch voor gekozen voor die zelfopleiding zelfverpleegkundige te proberen. Omdat ik ook als man dat adviseerde, maar omdat we bang waren dat ik ooit in de mensen tegenkwam en dat die man dus ook zitten, dit agrarisch bedrijf en dan had niks aan de MAS-opleiding natuurlijk. En in de zorg zei ik altijd werk, dacht ik toen, dus ik denk ook wel. Heb je gewoon nog wat tijd voor andere hobby's?
Ja, ik heb altijd gekorfbald, maar op een gegeven moment had ik toch aan het team meer voor. Dus daar ben ik toen mee gestopt, toen even denken, toen een stuntje geboren is. En toen heb ik nog wel door als leidster meegeholpen en als trainster. En dat vind ik nou ook heel leuk, dat is met gezellig 3 jaar korfballen. Maar ja, nou heb ik steeds korter nee hobby, ben ik gaan fietsen. Want we willen de Alpe 6 gaan fietsen. Ja, met de kameraad. We hebben een kameraad en ernstig ziek is. En ja, die wil je nog een... even nog moreel te ondersteunen, waar je toch iets voor hem doen. We kunnen heel weinig voor hem doen en voor zijn gezin, maar dat was wat we kosten. En, dus nu zijn we met de vriendengroep komt goed allemaal fanatiek aan trainen en een berg op te gaan. Zeg, nou proberen we een ring te door vier, door geiten. Ja. Je moet elke dag gevoerd worden. Ja, dat moet elke dag gebeuren. Ja. En dat doen de hulpboeren? Dat doen de hulpboeren of de logietjes of de belevingsboeren zelfs. Maar ja, vaak de hulpboeren die dat doen. En ja, dat gaat de hele week door, hè. Dat is in het weekend natuurlijk net zo goed. Ja. En, dus er moest en van mensen halen en van dieren halen. Ja. En niet bang zijn voor vieze. En niet bang zijn voor vieze. En ja, dag en nacht, de verkloosstoon eigenlijk, zo'n beetje. Ja. Maar we hebben een heel groot team dus die allemaal meewerken en die allemaal meedenken. En ja, die ook allemaal die beesten, tenminste de meeste vinden de beesten ook allemaal heel erg leuk. En ze willen in ieder geval weer iets boete doen. En dat is voor de begeleiding net zo belangrijk als voor de mensen die hier komen. Want als de begeleiding door al niks in ziet, dan gebeurt er ook niks van. Nu zijn ik daarachter ook nog een paar ezels en een paar reeën staan. Ja. Zullen we even stoken kijken? Ja, dat is goed. Prima, leuk. Doe. Ja. Hallo. Nog mee? Ja. En de geiten genoeg verwend? Ja. Ah, goed zo. Altijd. Altijd, hè? Dat is niet waar, waar. Jongen, rotselijk. Ja. Op de mail. Heerlijk. Zeg Marieke, we zijn nu, hebben we ons verplaatst eigenlijk net voor wij met de ezels. Ja. Staat er maar één, hè? Ja. Dat is ook zo wat, hè? De dieren weer langer weer groter. Ja, en het werd steeds meer. Maar dat komt eigenlijk bij. Vroeger rijden we een pony en een paard, schuip. En dan komt er een hulpboer en die zegt, ja, ik vind eigenlijk een ezel wel leuk. Of ik vind eigenlijk gewoon een koe leuk. En ja, zo is dat eigenlijk een beetje gegruid van de een naar de ander. Maar hoe schijt dat op een gegeven moment? Doe het. Ja, ik werd kennen die altijd. We hebben een keer een excursie gehad die vroegen van, goh, waar is dan hier de olifant? Ja, dat zal niet gaan komen. In april hebben we dat mee. Ik vind Eind april hebben we dat wel. Ja. Ik vind het niet veel tijd. Dit, Door schaduw. Ja, maar In de tijd, in de zon. Ja, toch. Ja, maar ze hebben mij gewaarschuwd. Dat de zon ging schijnen? Ja, vanwege de longen. Hè. Oh ja, dan kom maar even zoete zon. Voorzichtig maar. Zie je het? dat is natuurlijk ook zo wat, die zorg eigenlijk voor de mensen. Die gaat toch de hele dag doen? Dat gaat de hele dag. Wanneer zit er hier vrij? We zien vrij als we echt weggaan, denk ik. Ja. Gisteren zijn we in Zuid-Limburg geweest, toen heb ik echt vrij. Alleen met die man en kinderen? Ja, met de man en één dochter, de andere die bleef Ja, niet. ja. Want uiteindelijk wonen ze op team werk. Ja, dus dan als we gaan vroeger, toen we net begonnen waren, en toen mensen toen geboden, ik 2 dagen in de week vrij. En toen ben ik ook echt vrij gekomen om koffie te drinken, voor de rest zat ik in mijn eigen huis. Dat is nou, ik heb niet vrij. Dan moet ik echt weggaan. En dan zei ze net, de hobby's golfbal hebben ze gedaan. En nou dat ze nog fietsen. Ja, dat is net niet. Ja. En nog meer hobby's. Ja, werken is ook een hobby. Ja. Natuurlijk. Als dat niet is, dan is het te lastig. Wat ik nog wel eens afvroeg, die dieren die je allemaal zien, hè? Ik hoorde net iemand zeggen dat is Tuntje, de ezel. Ja. Hebben die allemaal namen, die dieren? Ja, de meeste hebben wel namen. Die rotter sowieso. Hè. En Tuntje heeft natuurlijk nou als dochter, die had ook Tuntje. En Tuntje heeft wel een oom toe. Ja. En zo hebben we dat met die beesten allemaal, die hebben wel een naam. Maar we hebben een ezel, dat is Sven, en dat is een begeleider, net Sven. Ja. En we hebben een begeleider, die heet Joy, en we hebben een begeleider die Joy. Hè. Dus Nee, maar ik neem aan dat de keeper niet allemaal een naam hebben. Nee, nou ja, sommigen zeggen wel, die geven er een naam aan. Dan zeggen ze, doe je Trusje de groeten en dan, ja. Nou, we bedoelen leggen, nee. Ja, dat bedoel ik ook, maar... Dat zien er nogal wat. Dat zien er nogal wat, ja, die hebben zoveel namen hebben we, hè. Maar ja, de hulpboeren, daar zijn er wel echt bij, die wel echt tegen praten. Die zeggen, goedemorgen kippetjes, hoe gaat het nog? Goed werken vandaag, veel eitjes leggen. En als niemand zegt van goedemorgen Marieke, wie ga je er met die?
Jawel, er zijn er ook wel die dat tegen mij zeggen. Ja, maar de hennen niet. Nou, de hannen niet. Zeg, waar komt eigenlijk die passie en die liefde van werken met dieren, werken met mensen van Averbiedig? Dat kan toch niet zomaar zitten? Wie komt ze erbij? Weet ik niet, het zou wel de familie zitten of zo, ik weet het niet. Ja. Ja, en het gaat vanzelf, hè. Dat is gewoon leuk. Als je ziet dat mensen genieten of als je ziet dat beesten het naar zin hebben, dan heeft het zelf toch ook naar hoe zin. Ja, maar ja. En voor Ome Toon van Rens was dat natuurlijk en heel aangewoon, hè? Ja, voor Ome Toon veranderde er heel veel natuurlijk, want er was een vergaderboer, ik zeg maar, dat werkte haar op het bedrijf, maar die ging ook heel veel vergaderen en die kwam door onder de mensen. En toen we hier met de zorg begonnen, toen kwamen de mensen hier naartoe in een keer en dat was je niet gewend. En ik vind het wel heel erg leuk dat hier zoveel mensen rondlopen en dat je ziet dat de mensen het naar zin hebben. Dus nu had je eigenlijk toch een beetje over zin, hè? Ja, want de woeste boerderij eigenlijk overnemen van Ome Toon. Ja. En nu is het een gedeeld partnerschap eigenlijk, hè? Ja, we hebben een VOF. Ja. Een VOF. Ja. Oké. Hey, en gaan jullie ook mee op vakantie? Ja, ik ga wel mee op vakantie. We hebben jaren gehad dat in de zomervakantie dat moeilijk was. Ja. Maar op dit moment zijn de begeleiders zijn er heel veel die juist voor de basisschoolvakantie naar de basisschoolvakantie willen. Dus dan kunnen we in de zomervakantie zelf ook weg. En anders dan kunnen we in de mei of in oktober komen. En als we net wegkomen, dan hebben we ook geen vakantie. En dat is toch wel bijzonder, hè? Want ik weet dat voor enige tijd terug, een paar jaar terug, dan waren jullie de eerste zorgboeren die eier in de rekken leggen bij de Jumbo, of niet? Ja, dat was heel leuk. Ja. Zo'n belevingsboer is Stef Neven, die doet die eieren altijd heel goed in de duurske, Stef. Ja. En die ziet ook op de foto van de duurske. Ja. En de Jumbo kunnen dat vingen, hè? Ja. Dus als we nou eieren willen hebben, dan hoeven we eigenlijk alleen maar te vragen naar Stef. Ja, Kijk eens dan aan. dat goed, ja. En zijn er zo nog meer producten die jullie aan de grote winkelbedrijven kwijt Daar willen? zien we wel mee bezig. We willen heel graag nog eiersalade verkopen. Ja. En met advocaat zijn we bezig. Advocaatjes. Ja, en nou eigenlijk moet ik het anders noemen, want het is vloeibare advocaat. Vloeibare advocaat. Ja, want wij dachten eigenlijk dat het lepelen van de advocaat dat iets voor de oude mensen was. En ik heb het idee dat de jeugd meer aan de binnen werkt als de oudere mensen. Dus ik dacht, we moeten misschien iets wat ook de jeugd gerne heeft. Kies aan. Eigenlijk springen ze gewoon in op de hedendaagse ontwikkeling. Ja, nou dat weet ik niet. Ik hoop dat de mensen het lekker vinden. Ja. Even Marieke Klaassen-Zalt. Dat moet ik hopen, ja. Ja? Dat hoop ik wel. Tussen de mensen, tussen de dieren. ja. Wie heet die? Dat is Willem. Willem. Ja. Willem, Teuntje, we hebben ze eigenlijk al allemaal gehad. Ja. En heel veel andere namen. Ja. En Marieke. Want dat is wel iets, als je zegt van ik kon naar Marieke van de Wienershof, dan zeggen ze allemaal, ja, maar die kennen we wel. Ja, dat weet ik niet. Dat is toch wel typisch, hè? Ik weet niet of dat typisch is. Ja, maar dat betekent wel dat het echt onherroepelijk verbonden is aan Wienershof. Dat denk ik wel, ja. Ik huur u ook goed toe, natuurlijk. Ik ben er altijd hier en... Eigenlijk best echt zo'n beetje in ook zo'n kuken, of niet? Dat weet ik niet. Ik hoop het. Ja. Of nee? Huh? Ja. En wat is het leukste met een dergelijke groep te werken? Wat het leukste is? Ja, een van de leukere dingen om mee te werken. Dat ze echt aan het werk zetten. Dat je ze echt aan het werk kunt zetten en dat ze na een dag werken en moesten gewoon zeggen, ik heb goed gewerkt, hè? Vind je ook? Heb je gezien wat ik gedaan heb? Bart te zetten en van, heb je gezien hoe schoon de bus is? En dan, En dan geeft de geest een complimentje Ja, en dan en gooien die ja. en dan is het cirkeltje rond. Precies, Want zo zo is is het. dit vroeger ook begonnen. Kom je lekker in de zon zitten? Ja, lekker. Ja, Zondag heerlijk. was ik moet zo in de weide. Willem, Ja, dat is goed koud. Kom maar lekker in het zonnetje zitten. Dat doen we niet. Goed zo. Ja, Kijk dat is eens. Willem. Wij willen. de dieren melden zich eigenlijk al vanzelf. Ja. Ja, dat moet ook. Hè. Als er nou nog wel kiekers zien, want dat kan natuurlijk best wel, dat er mensen zien die, daar wil ik toch wel wat meer over willen weten over Wienershof. Is dat ergens op te vinden? Ja, Ja, op? we hebben een Facebook-site. Ja. Kunnen ze op kijken en we hebben een website, maar die is heel erg al. Dus dan maar Dus nee, op de website kijken, alleen op Facebook. Er zit wel een telefoonnummer op, joh. Dus kunnen Dan ze wou dan gewoon nog even doorlinken via Facebook Tour de Live. Dat is vanzelf even goed komen, want dit is ontzettend goed werk hè, wat hier gebeurt. Dat hoop ik, ja, dat mensen dat goed werk vinden. Die weten niet zien ervan. ontzettend goede mensen. We zien ook ontzettend goede mensen, Hermine. Die zitten alleen maar goede mensen, heb ik begrepen. Ja. Marieke, dan mag ik tegen hartelijk danken voor dit interview. Ja, Dat is wel. hartstikke leuk om dat je eens een keer
iets te vragen van ganz andere aard. Dus ik doe alleen maar die werk. Ja. Maar ook eens even kunnen kijken wie is Marie Caucasus en wat duidt die? Ja, nou leuk dat je komen ziet. Ja. Ja. En nou weer aan het werken. Ja, dan gaan we gewoon verder. Ik denk dat het bijna koffietijd is. Dat kan gewoon doen. Dat hield er ook bij, hè? Ja. Zeker. Ik Heb je er zin in? Ik heb er zin in. Ik ook. We gaan het als koffie drinken. Dan ga ik koffie drinken. Ja, doen we.